Testing, testing. Hoor je mij? Ik hoor jou niet. É bom? Bom, começaram a? Oké. We gaan beginnen met de Sabbatschoolles. Ik ga eerst bidden, zodat de Heer kan ons hierin leiden. Onze Vader in de hemel, dank u wel voor deze moment dat we samen komen studeren, Sabbatschoolles. Ik vraag u dat je ons hierin kan leiden, om te begrijpen wat die boodschap is voor ons. En een dubbel portie van je Heilige Geest voor ons, Vader. En dit vraag ik in de naam van Jezus Christus. Amen. Ja, we zijn gebleven vorige keer. Oh, nee. We zijn bezig met de Church of... Even met de naam, want het is een beetje een moeilijke naam. Thyatira? Les 14? Thyatira. Ja, les 14. En we zijn gebleven bij vraag 8. Tot ik me kan herinneren. Dus de 7 kerken, Thyatira zijn. Ja, 7 kerken, Thyatira. Bij vraag 8 zijn we gebleven. En vraag 8 zegt, wie gebruikte God tussen 538 en 1798 na Christus om de pauselijke leiders tot bekering te roepen? Wat ik mooi vind van de 7 kerken, het brengt je ook in de geschiedenis. Dus naar de feiten toe die zijn in de tijd voor ons gebeurd. En hier kan jij bewijzen, zeg maar, de waarheid. Dat je niet wordt misleid. Tussen 538 en 1798. Kan iemand met ons meedelen? Is er een Bijbeltekst? Nee, er is nog niet een Bijbeltekst, maar gewoon uit je hoofd. Degene die wel een beetje de geschiedenis, 538 tot en met 1798. Ja, we hebben een microfoon. Wat je eigenlijk kan zeggen, is dat het was de kerk in de nacht, wordt het ook wel genoemd. Kerk in de nacht. De kerk in de nacht, omdat het de overheersing was van pauselijk Rome over Gods gemeente. En dat bracht de mensen enorm in gewetensnood. En zware vervolgingen bracht dat met zich mee. En je ziet dan ook dat het heel toepasselijk is dat juist aan deze mensen de morgenster wordt beloofd. De morgenster. De morgenster. Kan je dit even uitleggen, want we hebben een broeder. Ja, het is zo dat de morgenster, Jezus die zegt van zichzelf dat hij de blinkende, stralende morgenster is. En het is dus eigenlijk een verwijzing naar Christus. En hij is de enige die eeuwig leven kan geven. En dat was enorm bemoedigend voor de mensen juist in deze periode. Omdat ze zo erg overheerst werden door het pauselijke Rome. Ze konden geen normale gemeente hebben. Ze werden enorm onder druk gezet. En juist daarom, omdat het ook wel de kerk in de nacht wordt genoemd, die met de vervolgingen, met zoveel ellende te maken hadden. Maar zij hadden Jezus als hoofd, als de blinkende morgenster aan hun kant, die hun uiteindelijk eeuwig leven zou geven. Dus het was een enorme, kostbare belofte, juist voor de mensen die door deze ervaring heen gingen. En hoe heet het weer? Nee, nacht? Ja, dus de kerk in de nacht. Thyatira wordt ook wel de kerk in de nacht genoemd. En is daarom heel toepasselijk dat juist hun de morgenster wordt beloofd. En klopt dat ook dat in die periode van 538 tot 1798 is de protestantisme begonnen? Daarna. Daarna? Daarna pas. Oké.
En in deze periode is het ook de tijd geweest dat de Rome ook heel veel wetten had veranderd. Dus ja, inderdaad, in die tijd zie je ook dat ja, de wetten van God werden weggedaan en de wetten van Rome werden heel standvastig, dit moet er gebeuren. En vandaar dat, ja, dat het heel moeilijk was voor de christenen in die tijden. Now remember that 538. Mhm. 538 is the beginning of the establishment of the papacy. So, Oh, yes. but the Reformation began earlier. So I mean, even though it was not with the papacy, but it was against the Roman Empire, that we have the Protestant Reformation started by Jesus. Yes, you can. Yes, it is. Because then after him, the apostles went forward, and the converts as well. And then you have we are indebted to the apostle Paul. When you read carefully the spirit of prophecy, the understanding that we have of Christianity today is due to none other of the 11 apostles but to him. And I'm amazed. Now, many times we talk about these issues, but I'm amazed that because Apostle Paul went around the world, traveling and preaching and making converts, Mhm. lying reports from the Jews abroad reached Jerusalem in personal testimonies and in letters. And to my surprise, the apostles themselves also believed some of these reports. So we talk about Peter, Andrew, James, Philip, Mhm. Thomas. When I read that, I was blown up. Mhm. And I say, how is that possible? Because you can see clearly that despite of the 11 apostles walking with Jesus himself, the apostles' minds were still in the church. And the only one that got it, that didn't walk with Jesus personally, Mhm. was Paul. So that there you see the issue of faith. He didn't walk with Jesus. Mm-mm. The other 11 did walk with him. Mhm. I mean, they slept with him next to it, Yeah. seeing him everywhere whole day Live with with the him. miracles. And then Paul didn't see any of that. And Paul got it right away. Ja. And Paul was full of fire. He was not, let's be, I mean, he was, meek and so, but Apostle Paul was full of fire. Ja. And the understanding that we are no longer under the ceremonial law is not thanks to the 11 apostles, but it's thanks to Paul and Paul only. Oh, amen. And because of him, so we have this understanding. So he was the one that laid out this foundation. And unfortunately, the other 11 apostles, even though they understood partly that, we are not under the ceremonial law anymore, they had one foot that side. Yes. And that's a problem. So to some degree, the spirit of prophecy clearly lays down that they were still churchians. Ja. But Apostle Paul, he was the only one that got it. Got it. It's also is ook de. Hoe kan ik het in Dutch of English? Justification por meio de fé. The righteousness by faith. Yeah, is the It's same. also thanks to no. Yes, it's the same. It's obviously it's connected. All truths in the Bible are connected. But Apostle Paul was the one that also gave clearly the foundations of righteousness by faith. And the New Testament is mainly about him. Ja. Ja, het is gewoon interessant dat hij zegt van... Paulus heeft de meeste brieven geschreven in de Bijbel. Hij heeft enorm veel invloed gehad. Maar wat zie je, hij was echt
volledig stortte hij, hoewel hij het minst van Jezus had gezien, want hij had niet met Jezus geleefd en gewandeld zoals die andere 11. Maar wat je ziet is dat hij begreep het beter dan die anderen. En hoe kwam dat? Omdat ze eigenlijk met één been nog in het Joodse systeem zaten en met één been in de christelijke kerk, om het zo maar te zeggen. En je ziet het ook op een gegeven moment gebeuren. Als ik even een voorbeeldje mag toevoegen van wat Pas zei, is dat je ziet op een gegeven moment dat Petrus een beetje hypocriet is. Omdat hij bij de Joden zo is en bij de heidenen iets anders. En op een gegeven moment zagen de heidenen dat hij niet heel erg consequent was, omdat hij op de ene plek zo reageerde en op de andere zo. Dus hij ging een beetje mee met de situatie. En eigenlijk... And the elders capping him. Ja, en zo eigenlijk zie je nu, vandaag de dag, nog hetzelfde gebeuren. Er zijn mensen die zijn heel erg... Paulus, die ging gewoon puur op het woord af en die was onafhankelijk van denken. Dat is wat je ziet. Terwijl Petrus, die had gewoon, en ook die andere apostelen, die hadden gewoon nog last van, ja, vooropgezette meningen, laat ik het zo maar zeggen. Nee, ja, ik wilde zeggen over Paulus dat toen hij in het Sanhedrin was en hij achter de Joden ging, het was wel een man die echt met passie deed wat hij leerde. Hij dacht, dit is daadwerkelijk echt zo en dit moet ik eindigen. En toen God hem tegenhield, was dat voor hem zo krachtig. Hij hoefde niet meer bewijs te hebben. Dus die getuigenis van hem, die beleving die hij met God had, was zo krachtig dat hij zo omkeerde. En de kracht die hij had in het Sanhedrin, heeft hij toen gezet om God te volgen, Jezus te volgen. En dat zie je inderdaad, dat de anderen hadden de waarheid, wisten van Jezus, waren met Jezus. Maar voor Paulus was het één getuigenis, één moment met Jezus, dat was voor hem voldoende om volledig zich over te geven. En dat zien we vandaag de dag ook. Hè? Dat soms zie je mensen die al jaren in het geloof zijn. En sommige mensen die zijn 1 jaar, 4 jaar. Maar die horen 1 woord. So he was completely, fully alone. And yet he endured his ministry for many years. And he went on. And you will not believe the converts, because many of his labors were here in Europe, in Macedonia, Greece, Corinth, and all of these places, Syria, and also Turkey a lot, but a lot here in Europe. And you know why they were here in Europe, mainly? No, I'm going to give you this secret. Why do you think they were mainly here in Europe? Yeah, because Why not, what shall I say? I mean, Israel is not far from Europe. That's true, They can travel. but remember that the works of the apostles went all the way to Japan, to China, Mongolia, Africa. Russia, India, and Australia. Australia. And of course Spain. Spain is far from, if you go by ship. But the reason is because the Lord revealed to Paul that the men of sin, the papacy, will come out of Europe. Oh, yeah. Because he warns about the falling away in Thessalonians, right? Yeah. Now, from where? Not from Syria, the papacy will come out. No. Not from the Jews, despite of how they were, but from Europe. Yeah. And now, why? Because the model of thought that he beheld in Greece, he knew that that kind of wisdom, education, and understanding from the Greeks will be all over or spread in Europe. And that's why you see, when you come from abroad, you come here, then there is another kind of thinking that you don't find anywhere else, only here. Anyway, that's why he spent most of his time here, which is a blessing.
which is a blessing. But nevertheless, it teaches us a lesson, and also makes a contrast that most people nowadays want to look for the safety of the biggest group. Ja. Jesus was not like that. Apostle Paul was not like that. Now, those who are like that, it's the same what Jesus asked the disciples of John. Who do you want to come and see in the desert? A staff moving up and down? Riet. A reed. Riet in de wind, door de wind bewogen. Waarom ben je naar de woestijn gekomen, vraagt Now, Jezus. now, Over Johannes. you read the Spirit of Prophecy comments on that, and it's basically a weak person moving one side to the next. And that's the safety. Jezus refereerde naar die mensen die niet pal stonden, maar die als een riet met de ene en dan met de andere meegingen. Ze And hebben geen vastigheid. and Jesus asked him, did you came to see something like that in me? And did you see that in John the Baptist? Because he was referring to John the Baptist. So loneliness, but a steadfastness of purpose is needed in the life of every single Christian Amen. who is cherishing present truth and who is willing to follow God in all things he asks. So that's a lesson, and each one of us need to become like that. Because we're gonna stand alone to the trials and before. Exactly. But what do we behold today? Many people disagree with the present situation in the regular churches. But why do they stay there? Because they are afraid of standing alone. This is the reed that Jesus warned about. Yes. Oh, yes. And you can recognize that. It's not God's character. That is the weakness of the world. Yes. Ja. Duidelijk goede. Ja. So the Protestant Wonderful. Reformation started, with the apostles, and then down with the converts. Down with it? With the converts, because the converts had to continue carry on the church. Yes. Because the apostles died. The apostles died, and then the Christians had to continue. And that was way before the papacy. Way before the papers. Yeah. So if we have to answer the question, who did God use to call the papal leaders to repent? It's Well, here in the lesson, okay. it gives It gives. the testimony of Luther. That was neat. But that was, it's a good testimony for sure, where the Lord, in that instance, he made a strong appeal to their conscience. But there were many before that. Ja. Zal ik het lezen of zullen we gewoon gelijk naar. Lezen? Oh, ja, wat Steven. Ja, dus dat zien we eigenlijk ook. De geest van protestantisme. Ook, pastor net even uitgelegd over Johannes en Jezus. Dus dat is echt de ware geest die we moeten ook hebben eigenlijk. Want zoals pastoor zei, die vers, dat die is niet als een riet zo, die heen en weer beweegt. Maar hij staat vast op zijn plek. En dat is de geest die we ook moeten hebben. En je ziet eigenlijk dezelfde. Want kijk, toen die tijd van Jezus en ook, was ook een enorme druk. Ja. Ja, er was een enorme druk. Want, en Johannes zegt, wat hebben jullie komen zien? Wat zoek je? Ja, dus Johannes was ook aan het wijzen dat je moet eigenlijk standvastig zijn in de waarheid. En niet heen en weer gaan. En wat we zien vandaag is dezelfde. Want er zijn veel mensen die dat ook zien. Wat is aan het gebeuren in de wereld en ook in de kerk. Maar ze nemen geen beslissing voor de waarheid. En ze zijn ook net als die riet die heen en weer gaat.
En die heeft geen, dus je kan niet weten op welke kant die Ja. persoon staat, want vandaag is hij hier, morgen is hij daar en hij is eigenlijk nergens. En ja, dus Ja. Jezus wil echt dat we mensen zijn, ware protestanten zijn. Ja. En daarom pakt die les ook Luther. Want bijvoorbeeld Luther had ook in zijn tijd zo'n situatie, dat hij moest staan voor de pausdom in zijn tijd en hij moest dan vastig zijn. En daarom heeft hij gezegd, voor example, dat als ik niet, if I'm wrong, then prove me with the Bible. Mhm. Dus met de Bijbel en de Bijbel alone. Yes. Ze kunnen dat niet doen, uiteindelijk, want het was gewoon full of, weet je dat, gewoon man-made tradition. Ja. Traditie van men. Het was niet op de Bijbel. En eigenlijk, als we zien ook in de kerken vandaag en ook in onze kerken, zien we dat ook traditie is binnengekropen. En er is een verschil. Dus je ziet traditie en gemengd ook met Bijbels Ja. waarheid. Dus dat zien we niet. Ja. En eigenlijk, je kan ook een stap verder gaan, want je ziet wat je zei net, wat Luther heeft gedaan. Bewijs maar in de geschriften Ja. waar het staat geschreven, want dit is ons pad, ons licht. Maar nu, in onze tijd nu, we zien bij wijze van spreken dat andere dominaties of groeperingen die pakken Bijbel van de teksten, draaien het om en proberen de uitverkoren te misleiden naar de valse leer. Zoals over het Triniteit of over de dood, Ja. dat soort dingen. Ja. Met de teksten vanuit de Bijbel. Maar Maar ja, eigenlijk is- wat we ook zien, dat God heeft een volk, hè? Ja. En die volk moet degene zijn die leidt in de spirituele vorming. Mhm. Dus sowieso, bijvoorbeeld zoals Israël, moest ook leiden. Maar je ziet, Israël was niet, de volk was niet standvastig in de waarheid. Mm, mm. Dus daarin komt eigenlijk, je ziet, daarom is die self-supporting work heel erg belangrijk. Want je ziet, het was belangrijk in de tijd van in Israël. Mhm. Dat Jezus ook is mee gestart met zijn ministry. En Johannes voor hem om de weg klaar te maken. En je ziet eigenlijk die apostels na Jezus dood waren verder gegaan met dezelfde self-supporting work. Mhm. Paulus, die we net Paulus. over hadden, Ja. pakt het verder en gaat ermee. En naar hem, naar zijn dood, ging het ook verder. Dus je ziet, het was goed in zijn tijd om die pad weer recht te maken. Mhm. En nu in deze tijd ook is het belangrijk om de pad weer recht te maken. Recht te maken. Ja. Now, you can also see. Also, now, you can also see that Apostle Paul picked a side, right? And now, in fact, here in the quotes, you can see that they're asking Luther a yes or a nay. Mhm. Just like there's no gray area. You know, maybe and probably that doesn't exist here. Will you retract or will you not? Right? We can't or not. And Apostle Paul, once he understood after the revelation, you see that he picked a side. So we, and of course, this is not about siding with people, because the truth do not belong to people. The truth is accepted by people. So, so when it comes to truth, the Lord reveals you, okay, certain things are not going right. Okay, so what do you need to do? You need to pick up a side. So if you state you're not picking a side, I mean, you're picking a side indeed, but you need, if you pick up a side with truth, then what do you need to do? Okay, there's a due process, but if it doesn't work, then you still are called by the Lord to pick up a side. Just like Apostle Paul, just like Luther, just like everybody else, everybody who is born in this world need to make a decision and needs to pick up a side. And what is the side?
Not after this one and after the other. No. It's after the Lord, His character, and His truth. And you need to pick up a side. So if you see that in a place of worship, they are kind of picking the other side, but you don't want that because you want to be with the Lord. So what is the decision that you need to do? To remain pure, to remain truthful to the Lord, and to pick up the side where He is. Yes, amen. So what do you need to do? You need to leave. I need to leave. You need to leave. Why? Because you cannot keep on going to a place of worship where your mind will be poisoned on a weekly basis. Yes, amen. For example, and there you pick up a side. Ja. But those who remain in a gray area will be found in a very tough, difficult situation once the Sunday decree is passed over. Yes, Because they will have uncertainty based on their decisions, they will have uncertainty to a group that they belong. ja. Because they have, oh sorry, they have been in a gray area. And God does not like that. Yes, yes. Can I ask something? Like you said, but in the time of Sister White, of in the time, these things, kind of things, are always in the church. What has happened today is not wat is gebeurd vandaag is niet nieuw. Het was altijd geweest. Maar Sister White of de pioniers, die hebben die kerk niet verlaten. Dus ik denk dat wij voorzichtig moeten zijn, want als wij gaan de kerk verlaten vanwege wat wij denken, daar gaan we die fout in. We moeten die waarheid weten en dan kijken waar waarheid wordt gesproken. Bij mij gaat gedrag wel, maar het gaat om een waarheid. Want ik kan niet iedereen gaan veranderen. Ook hier in deze groep, wij kunnen elkaar niet veranderen. Het is alleen maar de Heilige Geest. Maar als de waarheid wordt verteld, dan zoek je daarvoor. Want ik zie heel vaak dat wij te veel opletten in de kerk met kritiseren. Ik bedoel niet jullie, maar waar ik dan vaak mee. We gaan naar de kerk. Ik probeer zoveel mogelijk wat jij zegt, voelen mij met de Heer. Wat jij hebt gezegd dat mij niet voelen, dat probeer ik laat. Niet iedereen doet dat, maar dat is wat ik doe. Maar ik vind dat deze dingen zo nooit uit de kerk gaan, want het was ook in het verleden. Dat is wat ik denk, maar misschien ben ik fout. Ja. Het punt is, wat versta je onder kerk? Nou, Dat is eigenlijk de eerste vraag die je moet stellen. kerk Maar wat is zijn wij, kerk? In principe. Net als wij hier zijn, zijn wij een kerk. Maar ik bedoel van ook die anderen die met elkaar zijn, zijn ze ook een kerk, of niet? De kerk is een gemeenschap van gelovigen die, waar de Bijbel de grondslag moet zijn. En de geschriften van de profeten. Want daar is het op gestoeld. Dat is het fundament wat we in de Bijbel vinden. Dus daar moet het op gebaseerd zijn. En verder moeten we de Heilige Geest als een leider accepteren. Het probleem is alleen dat dat niet in iedere groep mogelijk is. Omdat velen, hoewel ze misschien wel mogen belijden dat ze op het fundament van waarheid komen, maar als je dan vervolgens een waarheidspunt naar voren brengt, die niet prettig klinkt, dan begint het probleem. En ik denk dat dat wel een heel groot verschil is. Want heel veel mensen hebben het over de kerk, maar ze weten eigenlijk niet wat kerk is. En het tweede is waar het op gestoeld moet zijn. Want je moet elkaar gewoon kunnen opvoeden in de gerechtigheid. Dat is de bedoeling van het woord. Daarom hebben we het woord gekregen. Ja, dat is ook zo. Dat heb je gelijk. Ik vind wat heel belangrijk is ook, kijk, als wij in de kerk zijn, net zoals nu, en wij krijgen de woord van God, wij moeten terug naar de Bijbel. Wij moeten ook gaan zoeken, want kijk, wij willen de waarheid in onszelf ook planten. Als je niet in de Bijbel gaat,
Hoe doe je dat? Dan blijf je ook, net zoals zuster Naomi zei en pastoor, je blijft heen en weer gaan. Net zoals die wind waait naar zuid, dan ga je naar oost. Dus je blijft ook heen en weer gaan. Dus wij moeten ook zelf voor onszelf, laat ik zo zeggen, bestuderen. Ook al krijg je die woord, noteer dat en ga zoeken. Dat is heel belangrijk, vooral nu in deze tijd. Want kijk, als wij niet gaan zoeken, als er crisis komt, hoe kunnen wij dan op onze been staan? Want dan ga je ook twijfelen. God is niet een God die twijfelt. Wij moeten zeker zijn voor wat wij staan. Want anders gaan wij vallen in deze harde crisis. Het is harder dan wij dachten als die komt. Sorry, Dat- zuster, verstaan wel? Ja, Oh, oké, sorry. Ja, dus dat wou ik zeggen. Dus het is heel belangrijk dat wij echt standvastig gaan staan, maar wij moeten voor onze eigen wil gaan verdiepen in de Bijbel. Amen. Dat is Amen. wat ik bedoel. Dus ik bedoel ook Ja, zo laat zij even je moet antwoorden. de Bijbel leren. Je moet weten. Kijk, Ja. bijvoorbeeld, ik weet als ik in die kerk kom, hier, dan weet ik wat gesproken. Dan komt allemaal dingen dat ik zelf leer. Ik kom niet alleen maar voor hem, maar ik kom het ook voor meer. Want je kan niet van jezelf leren alleen, je kan ook van de anderen. Maar als ik naar een kerk ga, dat ik weet, want er zijn de meeste kerk, ik geef het toe, zijn de meeste kerk, dat is maar één woord. En dan gaan ze allemaal de traditie van de kerk erin zetten. Daar heb ik er heel veel daarvoor gevochten, dat doe ik niet meer. Maar ik kan niet thuis blijven alleen. Soms wil ik sabbat met mijn mensen zijn. Dan ga ik naar de kerk en ik neem hij preekt, dan ga ik alles noteren of meenemen. Dan ga ik studeren. Als ik zeg van, dan zeg ik van oké, dat pak ik niet. Maar ik ga niet ver, want deze dingen, want ik zeg wel mensen van ik ga thuis blijven. Maar dit gaat niet stoppen tot het eind. Dat is Ja, weer- dat dat wel. is waar, maar Maar het is- het is geen optie om thuis te blijven. Ja, er zijn heel veel mensen. Ik ken heel veel mensen die nu thuis zijn. Ja, Maar er zijn alternatieven en ik denk ook Ze dat willen het, ja, mensen willen het waarschijnlijk niet zelf, denk ik. Ik weet het niet. Ik zoek er waar ik de waarheid krijg. Ja, ik ben... After Ja. Sister Ja. Marissa, then I go. Ja. Oké. Ja. Nee, ja, wat je zegt, oké, dat klopt. Ja. Kijk, wat ik begrijp van wat Ellen White zegt, is dat je niet uit de kerk moet gaan in de zin van, je gaat geen nieuwe doctrine, nieuwe kerk beginnen met een andere leerstelling. Daarvoor moet je voor waken. Dat is wat ik begrijp, wat zij uitlegt. Ja, want inderdaad wat je zegt, in de tijden van Paulus, in de tijden van Jezus, van Ellen White, altijd zag je dat er twee twist was. Dat er inderdaad traditie op een gegeven moment de voorhand nam. En dat zul je altijd blijven zien. Dat tradities op een gegeven moment de voorhand gaan nemen. En dat zie je nu vandaag de dag ook. Dus wat ik daaruit begrijp is niet zozeer dat we uit de kerk gaan. Want ik ben niet uit de kerk. Ik ben nog steeds in de kerk. Ik kom hier en ik kom samen. Waar 1 of 2 samenkomen, dat is al de kerk. Alleen wanneer je ergens bent waar je ziet dat het niet klopt met wat Gods woord zegt, dan ga je zoeken. En we studeren nu deze 7 gemeentes. En we zien ook in de geschiedenis dat wat er allemaal is gebeurd, omdat op een gegeven moment staat en religie samenging en dat ze compromis gingen sluiten om meer macht te krijgen. En dat zien we vandaag de hele. Dus uiteindelijk, wat pastoren uitlegden, je moet constant elke dag een bewuste keuze maken. Vandaag zijn we hier, maar het kan ook op een gegeven moment zijn dat we zeggen van nee, het klopt niet meer. Dan moet je weer een andere keuze maken. Dus je bent, dat is wat God van ons vraagt. Blijf studeren, blijf bidden en blijf scherp en blijf keuzes maken. Want Paulus was op een gegeven moment, hij had ook discussies met zijn mensen, want hij had ook bepaalde karaktereigenschappen waar de anderen ook niet mee eens waren. Maar goed, hij bracht wel de waarheid, maar hij moest ook gevormd worden. Ja, dat is ook zo.
Eén ding ook wat zuster had gezegd. Ik ben uw naam kwijt. Maar als je merkt, het is sinds COVID ook dat alles online is gegaan. Zijn heel veel mensen ook, die willen niet meer naar de kerk. Hè? Ze denken dat ze alles online kan luisteren. En dat vind ik ook, je moet onder je mensen zijn. En kijk waar je, in welke gemeente, kerk je zit. Weet je, want het is gewoon onder je gemeentezusters en broeders leer je ook. Kijk, je leert karakter, je gaat jezelf, je eigen karakter ook aanpassen. Dus het is iets ook positiefs, hè. En ook als je merkt dat iets, de prediker iets predikt dat twijfelt, eigenlijk horen wij ook te vragen, is dat waar? Weet je, je mag die persoon aanspreken of vragen. En dan gaan uitzoeken verder. Maar het is niet dat je een pastoor, net zoals je ook zei, je bent in de kerk en je hoort iets, het is niet oké, of je begrijpt het niet. Je kan naar huis gaan, daarover mediteren, uitzoeken en daarna kom je terug. Je mag de pastoor ook aanspreken, hoor. Amen, dat wou ik zeggen. For sure. Ja. Absolutely. Pastor responsible. Het moet met een You can hang him. With the words. You can hang him on a tree if he's not. With the words. With the words. But you need to ask. I mean, you have to question if something is not clicking right from the scripture that the pastor is saying. You need to be a Protestant. You need to question. And if the pastor cannot prove it, then you cannot believe him. And now, that question is very important. And the Bible says that history repeats. So this situation that we are facing now, not going to a regular church, worshiping here, is something that has happened many times in the past. Now, and that's why history is also the book of God. We have the Bible, the spirit of prophecy, nature, and history. Now, so let's pick up one example. There are many examples, but one of the examples is in the seven churches with the Church of Pergamos. Now, the Apostolic Church was uniting now with the world, with paganism, right? Okay. What do you see today? You have with the United Nations. Now, the United Nations is a Luciferian organization. The United Nations, if you do a little bit of research, they have a room. None of the richest people of the world, the powerful, none of them are atheists. Not every single one of them. They are religious. They have another religion than Christianity. But every single one of them, you do a little bit of research on that. They are all of them religious. They don't worship the Lord Jesus, but they worship somebody else. Now, in the United Nations, they have a worship room. I thought it was more about politics and how to discuss about wars and all that, but the United Nations has a religious place of worship. Now, when you look at They have a relation. a religious place of worship, You mean the Freemasons? no, the United Nations building, De United Nations, de Verenigde Naties. Nou, vraag ze Ze maar. hebben een ruimte speciaal gebed. But are they Freemason? they are Luciferians. Luciferian, but not because Freemasons are It's the same. Luciferians. Yes, Okay. that's also Then the it's the same. same. And it's Yeah. another word only. Yeah. It's another word, but they are all Luciferians. And then they have a pulpit, and then you have a crystal glass with all kinds of forms. That's Satan. Yes. And they worship him there. Okay, so in the Church of Pergamos, the church was uniting with paganism and was united with the world. And then the Christians that wanted to remain faithful to the apostolic teachings, they said we have to split. Ja. So the main, the true Christianity is never wealthy. It's always more on financially, the Bible says, but nevertheless that thou die in poverty, but thou art rich. So true Christianity, you want to see a mega church and all that? No. So the mega churches stayed with the biggest part of the group that went
and uniting with paganism and with the world and everything else. So that kind of thing stayed the other side. Now the faithful ones stay more in farms and their own crops and their own little houses. They were worshiping there, but they split because of what the main body of the church was doing that time. That's factual. Now, over what matter did they split? Over fidelity on the apostolic teachings. Flat. Okay. So that's right in the Church of Pergamos. Now, in the time of Sister White, if the Protestant churches would have accepted the message of Miller, there wouldn't be Adventist Church. Yeah. So, but because they didn't, then Yeah. Sister White came out. Yeah. So Sister White and her family left that church. But on the basis of what? Truth. Yeah. Truth. On the basis of truth. So that happened right there. Now, in the time of Jesus, you know, when he came, the Jews were still the people of God. This is not. They were still the people of God, right? Yes. Where they were worshiping. In the synagogue? No, never. Well, what do you mean? No? Then where? They Then where they worshiping? worshiping at house, on the park. They were worshiping the Everywhere. mountain. Why? Mountain. But why were they there? Because it was cool? No, Then, because Why we were have to they there? separate from the. let's go back a little bit. Why? How? No, wait a minute. How many sermons did Jesus preach in a church? Now, that's the Savior, the Messiah, the Redeemer, God. He made the world. He is the Word. Yeah. How many sermons did he preach in a church? One. The first one and the last. Yeah. Yes, because they want to stone him. Right. They want So since now, there you see the boldness that he had in speaking. He was not, you know, in a message, he was not softening the corners to make sure it was not painful. He was not rude at the same time. He was not softening corners. No, he spoke the thing as it was. And because the word itself will. Fear. The word is like the yes. word does the cutting. Yes. I don't have to do the cutting, but the word does the cutting. Yeah. My attitude doesn't have to be sharp. No, but the word does the cutting. Yeah. Right? Okay. So he went there to a synagogue. That was the first time on his public ministry. The first sermon, he told them, the pagans received Elijah, and you wanted to kill Elijah. And that was it. Yeah. That was the first and the last sermon in a church, in an organized, regular church of the Church, conference yes. that time, back in the day. Right? Yeah. Okay. Now, because of that, because they wanted to throw him off the cliff, so where did he have to meet? So he had to meet in the forest. And so basically there was also a split. Now, so of course he was not worshiping by himself. There were people, okay, some went for the fishes and the bread, okay, but others went on the basis of truth. That means the times that people were with Jesus on those mountains, on the Sabbath day, they were not where? Because they cannot be in two places at the same time. No. Cannot Yes. be at the synagogue. So right there, a splitting was taking place. Yeah. Why? Why was the split necessary? Because they were not, you know, what Sister White says on the rabbis, they were teaching traditions, they were teaching things of the world, and they were also misinterpreting scripture. And the list goes on, for example. Yeah. So this matter has happened every single time. Now, how do we understand the Jews as far as their views and their mindset on this subject is concerned? When you see, okay, they killed the Messiah and all that, and now remember that once the disciples went with Jesus, they never, after that, well, after his death, just to contend with the Jews. But after that, they didn't congregate in a synagogue anymore, because the Jews wanted to kill them. Yeah. Okay. But nevertheless, we have here that a split was taking place on the basis of truth. And
that was in the time when the Jews were still under the blessing of God as a nation, because that was way before the stoning of Stephen. Mm. Do you see that? No. You see that? So the Seventh-day Adventist Church, it has still the blessing of God. Has still the blessing of God despite. That word despite is there. Now, but nevertheless, that doesn't tell you to go and worship in a place where truth is compromised. And that has been the situation of the past. Now, after that, we have that after the crucifixion of Jesus, Yes. he went 40 days with his disciples after resurrecting, teaching them and all that. Now, the first time of the Messiah when he came is a type of how the situation will be before Jesus returns. Oh. And that is, I think that is clear. All of us understand that, Yeah. is it? Now, with whom did the faithful ones have to be first contending? With the Romans? No. Or with whom then? With the Adventists, isn't it? Yes, with that. Ah, okay. So, okay, there you go. Yeah. So, the pattern is exactly the same. You study the pattern back in those days, and now you translate those principles, that pattern, at our time before the Lord's return, it will be. and it's exactly the same. It's the same, yes. And we see it, what sisters say, it began in the time of the pandemic. There it came with their full speed. That's true. That But- people are seeing things happening Mhm. in the church, and also you see separation, but not go outside the church. They stay in the church, but are separated, because if you separate, you can see I can say abomination. Yeah, but remember, that's true. But remember, that's true, absolutely true. But mostly here in Europe. Monsignor. Because in America, the independent self-supporting work has been there over a century. Hmm. So, and now, if we go to the spirit of prophecy, the spirit of prophecy is very clear on the independent work, Yes. the self-supporting work. And when you study the history and all that, Mhm. there is a clear reason why the Lord allowed the independent work to come up under the leadership and vision of Sister White. And the reason that the Lord God had was due to the apostasy of the church. Mm. So we should not, no one is better than another. No, No one is above to another. no. No. So it's like a vegan believing himself more than a meat eater, Yeah. for example. Yes, yes. No. No, I mean, you can have a better health, yes. but that doesn't guarantee you heaven, No, right? No. Now, I can live in the jungle and still get lost, yes. right? And I cannot believe myself superior to the one that is living in the city. No. Even though it is clear that one is at least trying to do what God says. Amen. That doesn't mean that salvation is guaranteed, no. But it's at least a pace in a walk in obedience, because it is a matter of the character. So the diet, country living, and all these things are Yes. tools to shape your character. But the shaping has to take place. If you go to a farm, you are working whole day, but you are holding grudges, then you will die in the country. Yeah, and the one in the city might get saved. These are tools to help us refine the character. Yes, and understand, be kind.
I want to still say something about Luther. Nederlands. Nederlands is ook goed. Er staat hier over, je hebt eerst Luther. Hè? Mhm. Luther scheidde zich af in zijn tijd vanwege de corruptie die ze zagen binnen hun eigen gelederen. En er waren velen in die periode van Thyatira wiens ogen open gingen daarvoor. En je ziet dat hij zegt op het moment dat gevraagd wordt van herroep je de bol. Dan zegt Luther nee, dat kan ik niet. Want concilies en mensen hebben vaak gedwaald, maar het woord van God nooit. Dus het is niet verstandig om van het fundament van het woord af te gaan. Nou was Luther in zijn eentje. En voor wie moest hij verschijnen? Voor Karel V. En hij was een hele fanatieke katholiek, ja, in die tijd. Nou zie je dat Luther in die tijd, en dat is heel interessant als je kijkt naar de geschiedenis. Luther die had één persoon die hem in bescherming nam in het gebied waar hij werkte, waar hij was. De koning? En nee, dat was de keurvorst van Saxe. En, Wacht. dat was een keurvorst. En, Vorst. Vorst. En dat is wat je ziet in dat citaat van de grote strijd over de Princess of Germany at the Diet of Spears. In dat artikel, dus ik wil het even daarover hebben. Omdat die keurvorst van Saxe, die nam Luther in bescherming. Maar weet je hoe dat kwam? Want dat is heel interessant hoe dat kwam. Ja. Dat was omdat God hem 3 dromen gaf. En in de eerste droom droomde deze keurvorst, want hij was ook binnen het katholieke systeem. Luther ook, hij was een monnik. Ja? Dus ze zagen de afval binnen de kerk, maar ze begrepen ook dat er iets aan gedaan moest worden. Luther was iemand die zijn mond open deed. Maar in die eerste droom zag deze keurvorst van Saxe, zag hij de tiara schudden op het hoofd van de paus. En toen hij dat gedroomd had, toen werd hij even wakker en dacht hij, oh wee, wat gebeurt hier, weet je. Dus hij begon voor de paus te bidden en daarna viel hij weer in slaap. En toen sliep hij en toen droomde hij een tweede droom erachteraan. En in die droom zag hij een monnik die schreef en die pen die was zo lang dat die reikte tot Rome en het oor van de leeuw doorboorde. En hij werd wakker en hij was ervan geschrokken. Hij dacht, wee, wat is er gaande? Maar hij viel weer in slaap en toen kreeg hij de derde droom erachteraan. En in die droom zag hij dat die pen zo sterk was dat hij een heleboel jonkjes kreeg. Een heleboel kleine pennetjes. En dat het zich verspreidde. En voor hem werd heel duidelijk, want een paar dagen daarna had je het feest van Allerheiligen. En wat gebeurde op die dag? Op die dag ging Luther naar de slotkerk van Wittenberg en begon daar zijn 95 stellingen op te hangen. En die keurvorst die legde daarmee de link daarna. Die dromen die gaan over deze monnik en wat hij heeft geschreven. En die geschriften die hij schrijft, die reiken zo ver dat ze paus, want die paus heette Leo, daarom was het leeuw. Ja? Dus die pen die dat oor van die leeuw doorboorde, begreep hij dat dat paus Leo was, dat het zijn oor zou doorboren en dat dat werk van die pen gezegend was, omdat hij heel veel jongen kreeg. En daarmee begreep deze keurvorst dat hij Luther in bescherming moest nemen. En dat deed hij dan ook. Hij was een hele sterke pilaar, werd hij. En zelfs toen hij overleed, zijn broer ook, werd ook een hele sterke pilaar van die keurvorsten. Maar wat heel erg bijzonder is dat eigenlijk een aantal jaren na Luthers protest,
voor die keizer, zie je een hele groep van vorsten. En nou is mijn vraag, want er wordt hier verwezen naar de Diet of Spears. Wat was er nou zo uniek? Wat was nou die afspraak? Wat maakte dat protest nou zo sterk? Waartegen protesteerden ze dan eigenlijk? Weet iemand dat? We have 5 more minutes. We have 5 Mooi. Mooi. Ja, wat was de inhoud ervan? Het protest, volgens mij, wat ik kan herinneren, het ging over het vergevenis. Dat jij direct God kan vragen voor vergevenis, in plaats door naar door zo'n biechtrampje vergevenis te vragen. Was dat het? Nee, daar ging niet het dieet van Spears over. Daar was vooral het punt. Wat het pauselijk systeem wilde, is dat het evangelie niet uitgebreid mocht worden. Alleen daar, op de plekken waar het was, mocht het uitgeleefd worden, maar het mocht niet zich verder verspreiden. En die vorsten, die zeiden, nee, op die manier voeren wij niet de kern van het evangelie uit. Want iedereen heeft recht om dat evangelie te horen. En wij kunnen hier niet met instemmen, want dan is het niet meer een recht, maar dan verandert het in een privilege. En een privilege is heel wat anders dan een recht. En ze zeiden, nee, dat is een verkeerd principe, we kunnen daar niet mee instemmen, het is niet in harmonie met Gods woord. En toen hebben ze een heleboel geloofspunten opgesteld. En dat was zo grondig gedaan, dat verspreid werd naar heel Europa. En dat werd eigenlijk als een soort, wat wij nu zeggen, de 28 geloofspunten. Van die tijd werd dat. Dat was een uitdrukking van het geloof van duizenden protestanten over heel Europa. Het verspreidde zich. Maar voor die vorsten was dat een enorm risico. Want toen die paus zegt, jullie moeten je aanpassen. En ze zeiden, nou wij gaan dat niet doen. Het was niet wij in het begin. Het was ene vorst die opstond en zegt, en ik ga het niet doen. Voor mij, ik sta achter Jezus Christus. Hij staat hier niet achter en ik ga het niet doen. Hier is mijn hoofd, hak hem er maar af als je wil, maar ik ga het niet doen. En dat kan je lezen in? En dat kun je, ik denk in de grote strijd dat je dit vindt. Ja, maar yes. In de geschiedenis. Yeah, but which book? I Facts, can find it. Facts of I'll Faith. find it. I have it. Facts of Faith. Facts of Faith. Yeah, you can order that. You must read that book. It has many miracles for the Protestant Reformation that are not found in the Great Controversy. No, yes. And they will really strengthen your faith very, very much. Facts of Faith. Facts of Faith. Facts. Which page? That's the first chapter. The dream, and then you have many more others. Others. That I don't remember. Je kan het wel vinden, we hebben ze ook gepubliceerd, deze 3 dromen. In het maar Nederlands. In het Nederlands. Okay. Maar het punt is, wat heel bijzonder was, eigenlijk de kracht van het protest van die vorsten lag daarin dat één, om te beginnen, de moed had en zei nee, hier werken we niet aan mee. We gaan, dit is wat we geloven, hier staan we voor. En die was gewillig zijn leven daarvoor op te geven. En anderen die dat voorbeeld zagen, die zeiden maar ik ga daar ook bij naast staan. En zo kreeg je eigenlijk, zo moet je je voorstellen, dat die keizer die hun wilde dwingen en hun eigenlijk wilde afslachten, dat hij begreep dat hij zijn halve koninkrijk moest uitroeien om dit te doen. En daardoor werd hij eigenlijk gedwongen tot concessies. Amen. Als je dit hoort, dat moeten wij ook zo gaan staan, denk ik, als de Sunday Law binnenkomt. Gaat beginnen. Ja. Want het wordt ook een harde strijd, hè? Ja. En daar wordt je geloof op de proef gesteld. En dan moet je voor Jezus gaan staan. Amen. Amen. Maar hoe begint dat?
Ik wou net zeggen, wij zeggen vaak van we gaan ons leven geven voor Jezus, maar de meest simpele beslissingen voor Hem nemen we nog niet eens. Dus dat is het probleem. Maar je moet voorbereiden. Anders blijf je niet staan. Oké, het was, we hebben heel leerzaam. Wij weten dat wij we moeten ook dat moed nemen en het karakter kunnen standvastig zijn en staan. En niet bang zijn. We gaan eindigen met een gebed. Voor die Bijbel lezen. Ja, en die Bijbel lezen. Ja. Niet wonderlijke mensen. Ja. Vader in de hemel, dank u wel voor de studie die we hebben net gedaan. Dat wij een beetje in de geschiedenis kunnen duiken om te zien onze broeders van vroeger, die tijd, hoe hebben ze zeg maar de moed genomen om blijven standvastig te zijn. Help ons ook, Vader, vul ons hart met dit vurige geest van u, dat wij ook standvastig nu blijven in uw woord. En ja, dat anderen kunnen zien en ook zichzelf bekeren tot u, Vader. Dit vraag ik in de naam van Jezus Christus. Amen. Amen. Now we're going to have 10 minutes break. We need to go to the toilet and so when you hear the music, you can't come back. Is de vraag wat ze hier